De Protestantse Kerk Nederland heeft te maken met een tekort aan predikanten. Volgens Piet Vergunst van de Gereformeerde Bond in de Protestantse Kerk Nederland heeft een kerk die kwetsbaarder wordt juist goede mensen nodig. Welkom bij Uitgelicht. Goedenavond. Eerst naar ander nieuws. In 2030 dreigt er een drinkwatertekort in Nederland. Om dit te voorkomen moet er snel een pakket aan maatregelen komen, zegt het RIVM. Een aantal drinkwaterbedrijven hebben nu al last van te weinig reserves. Contact nu met Ewout Plezier van de stichting IBOTA. Deze stichting ontwikkelt waterfilters voor landen waar veilig drinkwater niet meer vanzelfsprekend is. Goedenavond, meneer Plezier. Goedenavond. Fijn dat u met ons verbonden bent. Ja, dat watertekort in Nederland, hoe zorgwekkend is dat? Ja, dat vragen we ons denk ik allemaal af als we dat lezen. We zijn het zo niet gewend dat hier een tekort aan water is. Nee. Eerlijkheidshalve, ik weet het eigenlijk ook niet. Maar ja, het was ook afgelopen zomer al in het nieuws, hè? Ja, nou bracht ik zaterdag een halve dag buiten door en het goot van de regen de hele dag. Ja, waar gaat al het water heen? Precies. Ja, het wordt toch veelal afgevoerd via de rivieren. Ja. Terug naar het oppervlakte water. En het, ja, het is de bedoeling dat het ook weer de grond in gaat, maar dat neemt wel tijd in beslag. Mm. Dus veel water stroomt weer weg. Ja. Zijn er volgens u maatregelen nodig nu om dat probleem in de toekomst te voorkomen? Nou ja, als het RIVM dat zegt, ik denk dat het hele deskundige mensen zijn, dus ik zou zeggen ja. Ja. En waar kunnen we dan aan denken? Ik denk dat ze daar met de goede instanties al goede plannen voor zullen maken. Mm-hmm. Ze moeten natuurlijk wel op zoek naar nieuwe watervoorzieningen en hoe ze water kunnen winnen. Maar we kunnen ook met elkaar natuurlijk een steentje bijdragen door iets zuiniger om te gaan met toch wel iets heel waardevols. Ja, want dat is water. Ja, als je kijkt naar de geschiedenis, het is niet vanzelfsprekend dat we de kraan open kunnen draaien en water kunnen drinken. Ja. En we nemen dat inmiddels wel voor lief hier in Nederland. Ja, en zelf actie ondernemen, korter douchen, de auto minder wassen, de tuin minder sproeien, dat soort zaken? Ja, zwembadjes en douchen vooral, hè. Dat zijn grote watergebruikers in de zomer. Ja. Maar je zou dus ook kunnen denken aan regenwater opvangen. Ja. Uw stichting doet aan drinkwaterfilters in landen waar weinig water valt. Is het mogelijk dat we die in de toekomst hier in Nederland ook nodig hebben? Ja, een goede vraag. Er is wel steeds meer behoefte aan, een vraag naar. Mensen die dus zelf iets achter de hand willen hebben als noodvoorziening. Ja. Of ze het nodig zullen gaan hebben, ja, ik durf het niet te zeggen. Maar je weet het niet, hè? Beter voorbereid dan niet. Ja, dus weer nu al voorbereidingen treffen voor over een aantal jaren? Wellicht. Ik heb in Indonesië gewoond en zeggen ze neem een paar club mee voor dat het gaat regenen. Ja, dat is een mooie boodschap. Dank voor deze toelichting, Ewout Plezier. Veel kerken kampen met een tekort aan dominees en pastoraal werkers. Dat is een opvallende ontwikkeling aangezien kerken juist leden verliezen en sommigen de deuren zelfs moeten sluiten. Aan tafel Piet Vergunst, hij is secretaris van de Gereformeerde Bond binnen de Protestantse Kerk Nederland. Goedenavond, meneer Vergunst. Goedenavond. Je zou kunnen zeggen van het echte water naar het levende water. Ja, zeker. Mooi bruggetje. Ja, maar er zijn predikanten tekort om daarover te preken. Ja, het is echt de afgelopen 3-4 jaar sinds ik het in beeld heb sterker geworden. Je ziet elk jaar het aantal vacatures in de kerkelijke gemeenten toenemen. Het is een maatschappelijk verschijnsel dat er een tekort is aan gekwalificeerd personeel, zoals we dat zeggen. Ja. De horeca, de zorg, het onderwijs, transport, noem maar op. Politie, NS. Maar goed, in de kerk gaat dat niet voorbij. En nee. dat is in toenemende mate iets wat de aandacht vraagt. Ja, waarbij er voor de kerk misschien nog iets extra's geldt. Zoiets als een roeping om predikant te worden. Ja, zeker. Vanwege salaris en carrièreperspectief hoef je het niet te doen. Dus het is wil jij in Gods Koninkrijk werken, is het heel van belang dat je daardoor geroepen weet. Ja. En dat is ook de basis van de toewijding waarmee je werkt. Ja. Geldt dit ook bij de Gereformeerde Bond, de organisatie waar u secretaris van bent? Ja, er zijn ongeveer 300, 350 gemeenten binnen de Protestantse Kerk die zich tot de Gereformeerde Bond rekenen. Ja. 3,5 jaar geleden waren er ongeveer 50 vacatures en dat is nu bijna het dubbele. Okay. Dus dat betekent toch wel dat 1 op de 4 gemeenten geen eigen predikant heeft. Ja, ja. Ja. En de predikanten die er zijn, dubbel werk moeten doen?
Nou ja, een predikant is sowieso al geen taak, een predikantschap dat je in 36 of 40 uur kunt doen. Maar jij doet het werk in jouw gemeente, maar de bovenplaatselijke taken van ja, een predikant is afgevaardigde naar de synode of naar de klasses of zit in het bestuur van een zendingsbond of een jeugdorganisatie. Ja, die taken moeten door minder mensen verdeeld worden. Ja. Dus dat betekent dat de druk op hen ook toeneemt. Ja, tegelijkertijd gaan kerken dicht. Het aantal kerkleden neemt af. Tweede diensten 's middags zitten er in sommige kerken niet meer in. Dan zou je zeggen, dan heb je ook minder predikanten nodig. Ja, het aantal gemeenten neemt licht af. Ja. Voor de Gereformeerde Bond, deel waar ik het meest bij betrokken ben, is dat toch wel heel beperkt. Je kunt wel zeggen, de tweede dienst is vrijwel overal nog actueel. Mm-hmm. Er kan wel sprake zijn van een wat afname van leden. Maar als je voor 250 mensen preekt, en dat was vroeger voor 300... dan moet je jezelf de tijd besteden aan de preekvoorbereiding. Ja. Dus daar zit het niet in. Nee, dat verandert niet in die zin. Als we naar de Bijbel, u heeft een Bijbel ook meegenomen, als we daar eens naar kijken, wordt daar iets gezegd over voorgangers en de eisen aan voorgangers? Nou, daar kunnen we een uur of langer over vullen. Ja, nou, die hebben we niet, maar... Kijk, als het over de eisen van voorgangers gaat, dan moet je de Timotheusbrief maar lezen, wat Paulus zegt in het onderwijs aan Timotheus. Laat ik het samenvatten, voor een predikant moet toegewijd zijn, afgezonderd door de dienst en ook bekwaam. En hij moet in zijn levenswandel, ja, zoals de Bijbel zegt, heilig leven voor God. En daarin toch ook een voorbeeldfunctie zijn. Wat ik heel belangrijk vind, is, en het is goed om dat even te lezen, een soort drietrap die Paulus maakt in Romeinen 10. Ja. Hoe zullen ze geloven als ze niet horen? En hoe zullen ze horen als het evangelie niet verkondigd wordt? En hoe kan je verkondigen als je niet geroepen bent? Dus die roeping voor jonge mensen is wezenlijk. Ja. Maar u zegt de verkondiging, daar komt bij het leiden van een gemeente, er komt pastoraal werk bij, er komen vergaderingen bij. Vergaderingen, hou op. Wat is de voornaamste taak van een predikant? Ja, van oud zijn er drie dingen die bij het basispakket van een predikant horen. Ja. En dat is A, prediking. B, catechese. Onderwijs aan jonge mensen. Ja. En C, pastoraat. En juist in complexe situaties. Ja, de laatste 25 jaar is er in de gemeente zoveel vergaderwerk bijgekomen. Commissies en waar de dominee wat moet zeggen. En je merkt in de praktijk dat de predikant daardoor eerder leeg gezogen wordt. Dat hij een soort manager wordt. Of ook wel iemand die de mensen in de gemeente moet bedienen. Als degene die van de andere kant komt. Van Gods kant, zal ik zeggen. Ja. Om het woord van God te verkondigen. En ik denk dat het wordt aantrekkelijk. Is niet helemaal goed misschien voor het predikantschap, want het predikantschap is ook een last. Mm-hmm. Geroepen worden door God. En een boodschap van zonde en genade, van oordeel en redding, te brengen, dat is ook een last. Ja. Maar ik denk dat als je blijft bij de kern van die roeping, dat de predikant daar uiteindelijk de meeste vreugde in zal hebben en het ook veel langer zal volhouden. Zou daar dan ook niet de oplossing zitten? In het probleem wat we schetsen, tekort aan predikanten. Dat er meer naar die kern toegegaan wordt en predikanten daar meer voor toegerust zijn. Ja, ik wil rond dit geestelijke probleem, want dat is het, niet direct denken in probleemoplossing. Want zo gaat het wel in Nederland. We zetten er een commissie op en die komen met voorstellen. Ja, zo werkt het niet. Mm. In de Protestantse kerk als geheel is een campagne gaande. Met advertenties om jonge mensen te trekken. Nou, dat is een middel, dat kan. Prima dat het gebeurt. Vooral denk ik dat het een geestelijk probleem is. Die begint al aan de basis, in de gezinnen. Wat vind je als vader en moeder van jouw kind? Is het je hoogste ideaal dat hij aan de Erasmus Universiteit een mooie titel haalt? Ja. Of dat hij commerciële economie doet? Of hoop je, en spreek je daar met je kinderen over, dat iemand in Gods Koninkrijk dienstbaar kan zijn? En hoe is het klimaat in de gemeente? Wordt daarover gesproken? Dus met alle respect, hetzelfde zeggen de mensen uit het onderwijs. We hopen dat er aan de keukentafel voor ons gekozen wordt. Zeggen ook de mensen uit de zorg. Zeker. Nou, wat het christelijk onderwijs wil ik graag een keer terugkomen. Het is natuurlijk heel aangrijpend dat ik signalen hoor, ook uit het christelijk onderwijs. Want wat betekent als wij geen bevoegde mensen meer kunnen vinden en daar iemand die geen christen is, die staat onze kinderen les te geven en die gaat dan een bijbelstukje voorlezen waar die verder zelf niet achter staat. Ja. Dus dat is een stuk op zich. Kijk, rond de zorg ligt het weer iets meer in het afgeleide, maar kerk en christelijk onderwijs wil ik zeker dicht bij elkaar houden. Ja. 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 Zou,
zou een kerk niet moeten zoeken naar andere constructies? Bijvoorbeeld een evangelische hoek, waar mensen die de aandrang hebben ook mogen preken. De preek van de leek. De preek van de leek, ja. Is leuk om een keer mee te experimenteren. In de geschiedenis van de reformatie zijn er twee dingen bij elkaar gehouden. Vroomheid. Dat bedoel ik niet een vrome jongetje zijn, maar vroomheid als een diepe Bijbelse notie. En de bekwaamheid. En dat is academische bekwaamheid om de Bijbel. Kijk, als ik iedere zondag moet luisteren en ik zet elke zondagmorgen mijn wekkertje en ik ga 's middags naar iemand die leek is, ja, ik denk dat ik dat gauw zat word. Mm. Maar de roeping van een theoloog, van een predikant, is toch om elke week nieuwe, dat staat voorop, nieuwe en oude schatten uit het evangelie op te halen. Dus het is zeer belangrijk dat je de Bijbel kan lezen, ook in de grondtalen, Hebreeuws en Grieks. Om ook de gemeente te voeden met het woord van God zelf. Ja, dus er is wel degelijk studie voor nodig, zeg. Zeker. Om dat te doen. Ja, zeker. Volgende maand op 28 mei, dat is de eerste Pinksterdag, is het Roepingenzondag. Wat houdt dat precies in? Ja, in de Anglicaanse kerk is er een Roepingenzondag. Ik weet niet of dat 28 mei in Nederland ook plaats heeft. Er zijn twee jonge predikanten, die zijn 1 en 2 jaar predikant. Die hebben gezegd, het zou mooi zijn als met Pinksteren Roepingenzondag was. Maar dat gaan, met heel veel respect voor deze jonge broeders, gaan twee jongens natuurlijk niet met elkaar bedenken. Daar moet de kerk zelf toe besluiten. Ik vind het veel wezenlijker dat er gedurig gebeden wordt om nieuwe werkers in de wijngaard, in de oogst. Ja. Dus dat moet iets zijn wat elke zondag, niet als een verplicht nummertje, maar in de gemeente aan de orde komt als dat past, in de gebeden. Of als er een bijbelgedeelte in de verkondiging aanleiding toe is om dat aan de orde te stellen. Ja. Kijk, alles waar je een speciale zondag voor reserveert, is ook altijd een soort excuusverhaal. We hebben 1 keer per jaar Israël zondag. Dan hoeven we de rest van het jaar niet over Israël te hebben. Nee, we zijn 52 zondagen met Israël verbonden als kerk. Dus goed om een instrument te kiezen. Dat kan helpen, maar veel wezenlijker lijkt mij om het doorgaand een plek te geven in aandacht, in de gezinnen, in het christelijk onderwijs, als het over beroepskeuze gaat, zou theologie niet wat voor jou zijn en in de gemeente. Ja, dus die Roepingenzondag, om in de beeldspraak van de Bijbel te blijven, zouden wel eens roepender in de woestijn kunnen worden, als ze dat op die dag alleen doen. Ja, zeker. Maar het kan zeker zijn dat het bij mensen een haakje slaat en dat er wat gebeurt en dat jij middelijkerwijs ervaart van, hey, zou dat niet wat voor wij zijn? Kijk, toen ik een jongen van 14, 15 was, ik ben geen predikant geworden, maar er waren regelmatig kinderen van God die aan mij wel eens vroegen, hey jongen, heb jij de Heere lief? Mm. En zou je me ook willen dienen later? En dan ga je er sowieso over nadenken. Ja. Nou goed, dan ben ik in de kerk terechtgekomen qua werk, dus dat is toch wel goed gekomen, denk ik. Maar dat je die vraag aan jonge mensen stelt, daar begint het mee, hè? Je moet gewoon op een organische, natuurlijke manier aandacht krijgen. Nou ja, die vraag is er. U liet net het uit de Waarheidsvriend zien. Er is een campagne opgezet, PKN, PTHU, CAE en Hogeschool Windesheim, om meer mensen theologie te laten studeren. Zeker. Denkt u dat dat gaat helpen? Ja, er zijn mensen die middelijkerwijs dankzij de theologie-studie ontdekt hebben hoe rijk de Bijbel is, hoe mooi het is om daar ook mee bezig te zijn. En dan kan er iets groeien in dat proces dat God, dat de Heilige Geest gebruikt om jouw hart te openen voor de roeping, tot het predikantschap. Ja. Zeker. Dat zijn mannen en vrouwen. Ja, er zijn zeker, mooi. Er zijn vele vrouwen die van grote betekenis zijn geweest in het Koninkrijk van God op allerlei plekken. In de zending of in allerlei andere vormen. Zeker. Ja. God roept ook vrouwen. Ja. Ja, gelukkig wel. Ook zij kunnen een plek krijgen in Gods Koninkrijk. Ja, we hebben nu vanavond niet over het ambt. Vrouwen zijn van grote betekenis in Gods Koninkrijk. Okay. Dank voor deze toelichting, Piet Vergutst, algemeen secretaris van de Gereformeerde Bond binnen de Protestantse Kerk Nederland. Graag gedaan. Want dit was Uitgelicht voor vandaag. Dank voor het kijken. Morgen beleven we welzijn. Dan zijn we er weer. Fijne avond en graag tot dan. Dag.